Alle Frieske band maar te weten wat vierleppen is. Dat vindt Orne Jochem de Vries. En NOS-oorlogsverslagjouwer Peter te Velde over de rol van religie bij oorlogen. Goejoen, welkom bij Bient. Maar we zetten nou eerst uit aan met een heel bijzonder oorlogsverhaal. Een Joodse famke Paulette dat op het nipperke redden wordt van een wisse dier. Ze wordt uit de hand van een corrupte nazi kocht toch de louter Sybren de Ho. En nu, 22 jaar later, kwam Paulette in contact met de zoon van Sybren, Peter de Ho. En Peter zit hier nu in de studio. Peter, welkom. Je hebben haar 3 weken lien voor het eerst zien, eigenlijk een meeting hoorn met een vrouw die zonder joheid eigenlijk al op 1-jarige leeftijd vermaarden wezen zou. Hoe wie die meeting van jou? Ja, voor mij natuurlijk niet zo emotioneel, maar voor haar natuurlijk des te meer. Want zij is natuurlijk, heeft dat in de tijd bewust meegemaakt. Althans. Zij wie emotioneel natuurlijk? Ja, behoorlijk, want ze moest echt huilen. Maar ik probeerde toch wat afstandelijk te blijven. Maar het was een warme ontmoeting, laat ik zo zeggen. Maar waarom woon jou afstandelijk blijven dan? Ja, ik dacht ik moet mezelf maar niet in laten gaan. Het heeft ook niet zozeer met mij te maken, maar meer met mijn vader en zij. Dus, maar ik was meer benieuwd wat voor mensen zijn het eigenlijk die ik ga ontmoeten. Het waren Amerikanen uit Palm Springs. Ik denk, ja, het zijn misschien wel hele typische Amerikanen, maar het waren hele hartelijke mensen. Democraten hadden we snel ontdekt en we hebben gewoon een hele leuke dag met elkaar gehad. Ja, dit wie dan 3 weken lien, maar het verhaal begint eigenlijk al in de jaren 40, tijdens de oorlog, in Antwerpen. Kun je het in het kwart vertellen? Mijn vader heeft een expeditie gedaan naar Jan Mayen en daar heeft hij de leren kleding die ze van de marine uit nodig hadden. Dit is jouw huid? Ja, in 1943, ten tijde van dat incident in... met Paulette. Ja. Toen heeft hij die kleding laten maken door een man die de vader van Paulette was. En hij was tevens bevriend met een Joodse journalist, Rodriguez Lopez, die tussen Lissabon, Londen en Nederland bivakkeerde. En zij werden gewaar op een gegeven moment in de oorlog dat de ouders van Paulette om zouden komen. En konden hun niet meer redden, die zijn dus heel snel afgevoerd naar Auschwitz. Later bleek dus dat hun dochters, waarvan Paulette haar vader nooit zou zien, want haar moeder was in verwachting, toen hij was opgepakt. Dit is een foto. Paulette, dat is het famke aan de rechterkant, hè? Dat is Paulette. Ja, en haar zusje is Susie, links. Dat is haar zusje, ja. Oké. En die hebben heel snel actie ondernomen, mijn vader en Matty Lopez. En nog een man die heette Wolf, en die hebben we niet op kunnen sporen. En ze kregen een soort rugdekking van een man in België, dat was Robert de Va. Dat was de directeur van Staatsveiligheid voor Vreemdelingenzaken, die ook in Israël is erkend als redder van Joodse kinderen. En ze hebben een som geld bijeengebracht en juwelen en ook artikelen uit de Zwarte Markt. En daarmee hebben ze een officier van de SS, Philip Schmid, van Breendonk Mechelen, hebben ze omgekocht. Het wie al een foute man en hij wie ook nog eens een keer corrupt. Behoorlijk fout, ja. Ja, dit is hem trouwens. Maar, En hij is de enigste Duitser die ooit in België na de oorlog is doodgeschoten. Voor zijn corrupte handel en wandel en zijn misdaden. Maar dat wie dus yield en juwelen, die echt een enorm bedrag. Ik heb begrepen 110.000 goenen. Ja, en ik heb begrepen dat als je het omrekent zou je het nu hebben over 1,2 miljoen euro. Ja. Voor 2 meisjes? 22. In totaal 22 famkes. Er is een man geweest, David Friedman, die heeft dat uitgevoerd. Dat was een man die heen en weer reisde tussen Zwitserland en België. Een diamantair. En die was in staat om de mensen daar dus daadwerkelijk het geld te overhandigen. En de artikelen. En die heeft een uur met nog een handlanger kunnen kijken van wie kunnen we dan meenemen. En het dilemma was dat als je een meisje nam, was er ook een zusje. En als je een broertje nam, was er ook een broertje. Bijvoorbeeld. Dus hebben ze veel mogelijk broertjes en zusjes bij elkaar gepakt. Ja. Een van die famkes is dus Paulette. En die hing het nou echt trouwens on the line. Trouwens, can you hear me, Miss Cooper? Yes, I can hear you. Okay, well, Peter is also in the studio here in Friesland. What an amazing story! Did you ever expect to meet the son of the man who rescued you? No, because I didn't know that anybody existed that knew anything about my past other than the very little that I knew. So it was quite a surprise. First of all, when the story about me appeared in the paper in Holland and Belgium, and then when I got an email from Peter saying, I think it was my father who saved you. Yeah. And how did your history influence your life and career? Well, I've written 22 books, but the one that I seem to be known for in America was called The Scandal of Scientology. And it was the first major expose of a cult that's quite large here, not as large as it used to be. And you do have some members in Holland.
and I felt that it was a very fascistic organization, and therefore I felt that I should go after them, even while they kept going after me, because they're very nasty when people try to expose them. Yeah, and well, Peter is here also. You can say something to Peter now. Hello, Paulette. Hi, Peter. How is Paul doing? Paul and I miss you. me too. I miss you too. The both of you. We want you to come. We want you to come to Florida next time. As soon as possible. Yeah, but Okay. when Paulette, how important was it for you to meet, finally meet Peter? I'm sorry. What was your question? How was it for you to finally meet Peter? How was it? How important was it for you? We had a wonderful day, and it's funny because I was afraid we wouldn't have anything to talk about after the first few minutes, and then later he admitted to me he had the same concerns, and yet we talked for 11 hours. 11 hours, yeah. That's amazing. We spent the whole day So together. we became best friends. Yeah, I can imagine. Well, I think you will keep in touch then. Oh, absolutely. We had been corresponding for a few years before we actually met, and I know this is now a lifelong friendship. Okay, well, thank you for being in our show, Paulette. Okay, and thank you. Bye, Peter. Bye, Paulette. Bye, bye. Ja, en ja, echt een indrukwekkend verhaal is het. En wat ook wel indrukwekkend is, want Joheid had dit dus dien, maar Jo hebben ook wat dien van mensen uit Syrië. Ja, maar ja, dat kan geen naam hebben bij wat hij gedaan heeft. Nou ja, oké, maar er is wel weer een relatie wat opvallend is. Want Jo hebben ook Syriërs geholpen eigenlijk om hier in Nederland in te burgeren. Ja, dat en klopt. toen hebben we nog een Syrië daar west. Ja. En toen heb je een famke of een vrouw invalide. Ja, ik heb ooit Syrische vluchtelingen geholpen met Nederlandse les. Ik heb Arabisch gestudeerd bij Hans Jansen. Nou, die moet je wel kennen, die onlangs is overleden. En ik begon in het Arabisch en ik heb ze het Nederlands bijgebracht. En daar ontstond een vriendschap met een Syrische familie. Toen ze het Nederlands paspoort hebben, zijn wij uitgenodigd om bij hun in de provincie te komen kijken. In Hasaka, dat ligt dan in de driehoek met Turkije en Irak. Toen bleek er een gehandicapte broer te zijn. Toen de oorlog uitbrak en toen dat alsmaar erger werd, toen beseften wij dat hun dus daar weg moesten. En zij zijn met een van de laatste vluchten uit Damascus naar Nederland vertrokken. En via Nederland zijn ze uiteindelijk nu in Duitsland, zitten ze enkele jaren. Nou, dus, maar is dus het DNA van Joheid, hij toch een beetje mooi kregen, toch? Ik denk het. Ik denk het ook. Een dank voor jouw verhaal. Aanstaan zochten we bij Zorgcentrum Nijstapert in Wommels, want daar zetten ze iets in om de bewoners langer lokkig te houden. Eerst heel wat oors, want alle Frieske band die moeten in de kunde komen met Frieske sporten. Dat is allereerst de dream van Orne de Vries. Ja, even wat Frieske sporten op een richtje. Want hoe gaat het project Sport in die klasse van start? Om band steeds meer in de kunde komen te litten met de Frieske sporten. Welke Frieske sporten heeft u al hier beoefenen? Ik ben begonnen in Grauw. En daar konden wij als jonkjes twee dingen doen. Dat we, gymnastiekje hinder, die op squallen. En zielen. In de lijst. Zielen konden we zelfs. Maar dat voetbal in een keertje weer derde sporten voor de jongens. En het gymnastiekje, de SSS, bij de sportstaalt spieren. En kwartballen voor de famkes. Dus ik ga altijd voetballen, keertst. En ik voetbal nog wel een beetje. En ik keertst nog wel een beetje. En ik liep wel eens mijn pols. Ja. En ik dam je wel eens met de zon. Dat is behoorlijk sportief. Maar een van de sporten die we niet kijken, zeggen in het filmpje, is dan Fries damjen. Ja. Hoe krijg je nou baan warm van Fries damjen? Ja, dat is de uitdaging van het damboen, hè? Ja. Het Fries damjen is een hele mooie variant van het damjen. En die wordt wereldwijd steeds bekender als een wat spectaculaire vorm van damjen. Het bijzondere namelijk met Fries damjen is dat het haast nooit remise wordt. Er is altijd een winnaar en dat is bij het damjen net zo. Dus wat moet je dan doen? Dan moet je de sport wat hipper, wat moderner maken. Dat had het Fries Dam ook dien. Er is een Dam-app. En die is ook al 4500 keer is die downloaden. Oké. Maar is er dan echt verlet van? Moeten we dus ervoor zorgen dat de Frieske band echt in de kunde komen met die Frieske sporten? Ja, vinden wij van wel. Maar elke nieuwe kind toch wel het vierlie hebben en het keertje. En dat zijn toch relatief bekende sporten? Tuurlijk, maar we zorgen dat een beetje waarom rent.
Waar verneem je dat dan? Nou, ledenaantallen bij. En die ene is de oren net. En het zit ik wel eens in die jaren een opleving. Maar de algemene trend is dat het ledenaantallen van verenigingen, sportverenigingen, zoals wij bij Sport Friesland ook, dat afneemt. Maar deze Friese sport niet ergens bij ons. Dat is toch wat wij binnen. Ja. Dat zit in ons DNA. Daar willen we ook die beelden, daar willen we toch al een beetje, krijgt er wat piekenvel van. Nou ja, ik ben zo fleurig. Ja, Peter, jij bent natuurlijk, je bent geen Fries, maar hoe kijk jij aan tegen die typische Friese sporten? Vind je het sport of vind je het meer folklore? Ik heb nu iets nieuws geleerd over dammen, ging het toch? Friesdammen is er altijd een winnaar, dat heb ik begrepen. Ja. En dat moet je me maar een keer leren dan. De Elfstedentocht heb je waarschijnlijk wel eens gezien hier. Ja, maar dat is niet typisch. Dat vindt hier plaats. Maar dat is natuurlijk, het schaatsen is natuurlijk niet echt een typische Friese sport. Maar, de Elfstedentocht. Nee, de andere naam het reterin. Ja. Het reterin. Ja. Nee, maar ik vind het interessant. Maar kijk, het is natuurlijk wel, het is wel jullie cultuur. Het is jullie erfgoed. Ja. Dus dat gepromoot wordt, dat het blijft bestaan, dat het blijft groeien, is natuurlijk wel iets wat van belang is. Ja, want als we net promoten, denk je dan echt dat het Aasen misschien wel net meer bestiert? Dat verdwijnt Aasen het vier hebben? De Friese sport zullen nooit verdwijnen. Daar leuk niks van. Alleen nog om een boen zoen te houden, om een sport zoen te houden, haast onwas van onderop nodig. Jeugd, ben. Maar beoefent de jeugd het ook? Ja, beoefent de jeugd het ook? Ja, vindt de jeugd het leuk of te weinig? Nou, dat te min. Daarom dit programma, daarom ook de investeringen die de provincie erin docht. Want die stelt je voor het geld beschikbaar. Dus wij brengen de Friese sporten op een moderne, hippere manier bij de band. In de klasse. Er zit een leerpakket bij van de AVOEK. Dat is mij een spultje. Mooi uitlezen oer, spulregels, kiertnis, filmpjes. Ja, en dan is de volgende stap, is dwaan. En we maken het via de website Frieske Sport in die klasse.frl, uiteraard FRL, maken wij het heel makkelijk voor de groepsleerkrachten of de buurtsportcoaches, die ik hartstikke warm binnen op dit terrein, heel makkelijk om een clinic te regelen voor die klasse. En op achtergrond, wij houden dat als Sport Friesland mij in de gaten, maar dan pakt de Keertsboen of het Leppersboen of het Damboen, die pakt het op en die zorgt dat de clinic daadwerkelijk uitgevoerd wordt met die klasse. Ja. Nou, en dan is het laatste stukje is het belibben. Nou, geef mij die klasse naar een evenement van een Friese sport. Prachtig. We hopen op een boost. Voor al die Friese sporten ja, toch. Dat verzin je de sport in één keer. En dat verzin het absoluut. Een heel soort succes daarbij. Dankjewel. Als je bleef niet binnen en zelfs eens net meer eten hier kunnen, dan neemt de kongen staat dat je jeder afhankelijk wordt van Zwarg. Bij Zwarggroep Tellens bezieken ze dat te brengen met het organiseren van etensierclubs voor senioren. In het bijzonder voor Malië. Tellens had 24 Zwargcentra in 14 dorpen in Sterren in het westen van de provincie. En nu zag we in Wommels in het Zwargcentrum Nijstapert. Cor Valkema is 66 hier en volgt de etensiercursus in Zwargcentrum Nijstapert in Wommels. Vanmiddag begint voor hem de vervolgcursus. Voor hen kan men net verder als het bakken van een aai. Ja, we zijn natuurlijk opgegroeid in het traditionele sfeer. Hè. De man aan het werk en de vrouw thuis. En dan kwam thuis eens eten te leren. Nou ja, je wordt daar dat een beetje was van de jonge lui die rijden zelf. En zo maakt dat echt. Maar dat hebben wij net meegekregen, dus wij lezen wat achter. En we hebben eigenlijk onze zelfredzaamheid wat vergrutsen met deze cursus. En dat functioneert prima. Eigenlijk is mijn keukenvrees, maar dat is eigenlijk wat voort. Ik ben nog net bang meer. Nou, dat hebben we Cor. Hoe is het? Wij gaan praten willen en omdat we dus al hier met een beetje linkerhand daar komen, is gewoon grappig, want we hadden hier dezelfde de blunders in. Goed, Eden, wij geven mee die maar de kokers door de gang en wij zullen je goed even nasi en spaghetti. Bolognese clementje. Ja? Ja. Zal ik dan beginnen erbij komen? Punt, ja. Ja, de punt, juist. En dan maar de achterkant, meid. Je vader had je de hond. Dat je nou die hond hebt. Zo met mes toch? Voor 1 september hebben wij begonnen met de kookcursus. En het was eigenlijk wel een succes. Een boel belangstelling. We hebben een kronsje hier in het dorp en daar kwam een heleboel respons op. Het groeit nog heel tijd. Mijn vrouw was een paar keer ziek geweest en ik dacht nou moet ik het kennen. Dus vandaar dat ik op cursus gegaan ben. Nou, wat een gezelligheid. En misschien leer je leuke dingen.
wij willen net wat talents ik te bieden had naar de meesten moeten in de week. En deze cursus heb ik een beetje opzetten om mensen die daar misschien alleen komen te stingen of graag zelfstandig terugleven willen. Deze cursus om te bieden dat ze dus hun eigen niet kennen. Het is echt de bedoeling om nou haast alle stukken kleren te hebben. Zodat we net meer wat zien maken, dat oren hier alcohol en het oren nog niet is. Dan ben jij het al je niet gekleerd te krijgen. Oké, zit op jongen. Ik moet, want dat de vrouw voort is, dan iedere keer de magnetron. En ze nog geen keer meer doen. Dus ik ben wat ouder de vrouw, dus ik zeg wel eerst gaan. Dat is het probleem dus net. Maar dan, als het al hoort onrecht hier, dan hiet me ook redden kennen, maar dat moet ik weer redden kennen. Dat is al de opzet. Alleen weten. Ze zijn toch al wel heel enthousiast en dat vind ik altijd heel leuk. En van die tijd leert ik heel makkelijk en jou dat ik heel makkelijk onderwijzingen. Dus ze zijn dier enthousiast, ja. Smaakt het nog lekker? Ja. Ik zal even wat spaghetti op Harry en dan geven we even misschien al. Ja. Lekker niet zo. Ja. Lekker maaltijd. Proost al, ja. Lekker smaakjes veel, hè? Nou, ook een smaakje. Ja, lekker eten. Morgen in deze week van de smaak het laatste deel in de Riege oer Tellens. De wroot staat in de bron, troch oorlogen en oorslagen. En in de ramp van de Vredeswieken jouwt Peter ter Velde joen een lezing over religie en geweld in Gouda. Ter Velde wie jarenlang oorlogsverslagjouwer van de NOS. Er is hier constante dreiging en er zijn veel incidenten. Het kan ook bijna niet anders, want Punjab ligt midden in het Taliban-gebied. Hier komen geen andere eenheden, hier komt geen Afghaans leger, geen Afghaanse politie, hier is zelfs geen Afghaanse overheid. Het is typerend voor het werk van Special Forces om juist dat soort gebieden in te gaan. Het tweede zware gevecht binnen een week. Het geluk is aan de zijde van de Nederlanders en Afghanen. Sommige inslagen zijn zeer dichtbij. Ja, Peter, dit was Uruzgan. Ja. Hoe vaak ben je eigenlijk geweest in Afghanistan? Heel veel. Ik heb er 4 jaar gezeten en ik zat er 4-5 maanden per jaar. Ja, maar dus tientallen keren daar geweest. Ja, dan zit je dus echt met je neus er echt letterlijk bovenop. Ja. En dan gaat het over de Taliban, geloofsextremisme. Vaak zie je ook dat er een verband is tussen religie, geloof en oorlogen. En daar gaat je lezing natuurlijk ook over vanavond. Ja, daar gaat de Vredesweek in een kerk. Dus alles komt bij elkaar. Ja. Nou ja, kijk, je kunt zeggen, ja, de religie heeft veel met geweld te maken, helaas. We hebben natuurlijk veel oorlogen en veel geweld gezien in de naam van religie. Aan de andere kant zien we net zoveel oorlog en geweld zonder dat er ook maar enige religie bij betrokken is. Laat ik maar de 2 grote voorbeelden van dit moment nemen. De Islamitische Staat en alles wat er in het Midden-Oosten gebeurt, heeft natuurlijk met het moslim-extremisme te maken. De andere kant, als je kijkt naar Oost-Europa, Oekraïne en Rusland, ja, daar speelt religie weer helemaal geen rol. Nee. Dus wat dat betreft kan je zeggen dat het 50-50 is? Ja, nou ja, kijk, als je kijkt naar de afgelopen, we hebben zojuist over de Tweede Wereldoorlog gehad. Mensen als Stalin, die ook na de Tweede Wereldoorlog natuurlijk een grote rol heeft gespeeld. Hitler. Als je kijkt naar Mao Zedong in China, ja, dat waren geen mensen die religie voorstonden, maar waren wel de grootste moordenaars van de 20e eeuw. Antireligieus dus zelfs. En dus wat dat betreft, ja, ik heb niet geteld de doden die religie hebben voortgebracht en de doden die niet-religie heeft voortgebracht. Maar ik denk toch dat de niet-religieuzen uiteindelijk meer doden hebben voortgebracht dan de religieuzen. Ja, je bent zelf niet gelovig? Nee. Je bent wel gelovig opgevoed? Ja. Behoorlijk gelovig opgevoed, hè? Want daar heb je ook een boek over geschreven. Ja. Kan je begrijpen dat mensen vanuit hun religie in oorlogssituaties zulke extreme dingen doen? Nee, natuurlijk niet. Dat is onbegrijpelijk. Kijk, het is wel zo dat natuurlijk in veel religie is... veel religie pretendeert uniek te zijn. Dus wij hangen deze geloofsstroming aan. En degenen die dat niet doen, dat zijn mensen die er buiten horen. Die moeten of overtuigd worden... om te proberen erbij te komen. Hè. Christenen hebben dat, met name. Hè. Evangeliseren, proberen mensen christen te maken. Als je dat echt naar de extremen toetrekt, ja, die willen dat doen ook met geweld. Mensen met geweld bij hun geloof betrekken of als ze dat niet worden, dan doden. Dat zie je nu veel in de moslimwereld helaas. Maar ik kan dat natuurlijk niet begrijpen, nee. Het is onbegrijpelijk zelfs. Ja, want religieus fanatisme, ik word er zelf wel een beetje benauwd van. Wil je hem er een beetje benauwd van?
Ja, dan wordt mij kiel om het het. Hè? Ja. Het is correct wat ik zei. Dat is net te begrijpen. Dat Het is niet te begrijpen. Nee. Je stiert binnen meest te deren, omdat hij net denken wil, of leeuwen wil, Sastoliost. Maar kijk, je moet nooit vergeten dat een aantal eeuwen geleden je het hier ook had. Hè? Aan het einde van de middeleeuwen, met de opkomst van de reformatie hier, stonden katholieken en protestanten natuurlijk ook lijnrecht tegenover elkaar. Ik ben nu een boek aan het lezen over de geschiedenis van Amsterdam. Waar mensen die protestants waren geworden, als ze berouw hadden, dan werden ze gedood, maar dan werden ze opgehangen. En niet onthoofd. Dus dat was een soort, je mag er maar blij mee zijn dat dat dan gebeurt. Vrouwen en kinderen werden in zakken gestopt en levend in het water gegooid, in het ei en verdronken daar. Dus wij hebben natuurlijk hier eenzelfde geschiedenis gehad. En wij zijn daar gelukkig doorheen en overheen gekomen. Maar in veel landen heb je dat natuurlijk nog niet. Ja. Maar als je eigenlijk kijkt, de islamitische staat, we zien hier zo'n plaatje van die jongens. Ja. Wat daar gebeurt, ja, een aantal eeuwen geleden gebeurde dat hier ook. Maar er wist altijd oorlogsverslaggever, ben je altijd geweest, jarenlang. Nu niet meer. Je hebt nu meer een coördinerende rol, zeg maar, hè, bij de NOS. Mis je het ook? Nee, totaal niet. Nee. Want ik heb het 15 jaar gedaan. Maar goed, er is nu van alles aan de hand. Ik begon ook de presentatietekst van de wereld staat in brand. De wereld staat zeker in brand. Ja, ik mag het nu aansturen, zeg maar. Ik mag nu mensen die kant op gaan ook begeleiden. Ook op het gebied van veiligheid helpen. Dat is heel fijn dat ik die rol heb, omdat ik ook weet waar zij doorheen gaan en wat ze allemaal meemaken. Maar ik heb mijn portie wel gehad. Ja, het is wel, kijk, het is wel topsport die je bedrijft. En waarom is het topsport? Nou ja, omdat je leeft in buitengewoon slechte omstandigheden. Je komt altijd weer terug met ingevallen wangen, slecht eten, soms een paar weken niet douchen. De omstandigheden zijn slecht. Daarnaast ben je continu bezig met je veiligheid. Als je 40 kilometer moet reizen, ben je alleen maar bezig van hoe kom ik er levend uit? Met dat soort vragen ben je continu bezig. En op een gegeven moment is het genoeg. En dan is het klaar. En dan denk je, weet je, het is nu tijd voor een ander om het te doen. Want ik heb mijn portie wel gehad. Mag ik je vragen? Ja. Is het ook iets moois opgeleverd? Dat je zegt, ik heb daar ook hele mooie herinneringen aan. Ondanks de afschuwelijke omstandigheden? Ja, nou ja, kijk, mensen die je ontmoet zijn vaak heel mooi. Mm-hmm. En hoe mensen kunnen overleven in dit soort omstandigheden. Want kijk, we hebben het nu over extremisten, want die voeren over het algemeen de oorlogen. Maar het allergrootste deel van de bevolking is natuurlijk slachtoffer van die oorlog. Precies. En wil helemaal geen oorlog. En ik heb natuurlijk in al die reizen, in al die landen waar ik heb gezeten, waar ik gewoond heb, in Israël ook bijvoorbeeld, ja, mensen ontmoet, gewoon prachtige mensen. Mm-hmm. Die proberen te overleven in dit soort hele zware omstandigheden. En dan merk je ook van, ja, weet je, als deze mensen uiteindelijk kunnen winnen, dan, en winnen van het extremisme, dan heeft de oorlog geen plaats meer. Dus je bent wel hoopvol? Nou, dat zeg ik niet. Want het probleem is namelijk dat het extremisme over het algemeen de overhand heeft. Mm-hmm. Want die hebben het geweld, die trekken de macht naar zich toe. Als je bijvoorbeeld kijkt, dat is nog één voorbeeld, je mag noemen het Israëlisch-Palestijns conflict. Nou, de meeste Israëli's en de meeste Palestijnen willen gewoon een vreedzame oplossing. Mm-hmm. Maar het conflict wordt al jarenlang gegijzeld door extremisten aan de Joodse kant. En de extremisten aan de Palestijnse kant. Ja. Ja. En dat is een conflict. En die houden de boel in stand. Ja. En zolang die dat doen en daarmee ook hun regeringen onder druk zetten en eigenlijk ook hun regeringen in de tang hebben, ja, is het einde zoek. En komt er dus geen vrede. Ja, Joen, om 8 uur is de lezing over religie en geweld in de Agneskerke in Gautum. Dankjewel, Peter. Heel wat oors nou, want sneuntemidje hoort Omroep Friesland de dag van het Frieske Wut. En Jo moet je direct bij wezen. Onder andere optredens van de Kast zullen er wezen. Voor die dag ben we ook nog op ziek naar het mooiste Frieske Wut. En Bient gaat deze week op onderzoek uit bij Vrouw de Vries uit Frieske Pjaan. Ik ben Hinke de Vriestel uit Frieske Pjaan. Mijn mooiste Frieske Wut is tussen jetten. En wat in het Nederlands is sperziebjen. Dat vind ik mooi woord en ik vind het lekker eten, ja. Uw taal, uw omroep.
Ja, het is echt heerlijk. Onne Jochem, is dat een favoriet mooi Fries woord? Ja, in het kader van de verhaal Joen, Noord. Noord. Noord van Marga. Prachtig. Hokker. Natuurlijk, hokker. Peter? Ja, ik had vroeger een Friese vriend en die noemde zijn vader altijd Heid. En dat vond ik zo'n leuk woord, dus ik noemde die man ook altijd Heid. Prachtig. Oké, jongens, ons 4 heren tiegetanken van je komst naar de studio. Nog een hele gezellige jong. Dag. Hey. Ja, Milène de la Haye. Want deze oud-presentatrice, die wennetje weer in Friesland. En hoe shot zij nootje in de vriezer aan? Nou ja, zij dus. Man, in Bient.